열심히 엘리베이터가 작동 중인 건물. 으스스한 빗소리가 커다란 빌딩을 불길하게 보이게 합니다. 무슨 일이 벌어져도 이상하지 않을 만큼 음산한 날씨임에도 건물 꼭대기층 레스토랑은 뜻밖에도 활기찬 분위기죠. Dan mag ik de hanen wel binnenhouden. 손님들은 떠나는 순간까지도 수다를 멈추지 않습니다. 그들을 태운 엘리베이터가 움직이기 시작하자 갑자기 번개가 내리치며 크게 흔들리더니 그대로 작동을 멈춰버렸는데 De bliksem is ingeslagen. Jezus, wat een klap. Wat is gebeurd? Ja, het zal wel een storing wezen. 사태의 심각성을 느끼지 못한 손님들은 여전히 농담을 주고받고 있었고 2 flessen champagne en een portie caviar. Hij zit net tussen 2 verdiepingen. 곧 건물의 전기는 다시 들어오지만 엘리베이터는 여전히 미동도 없었죠. Nee, dat is vreemd. 시간이 흐를수록 Een rood lampje. 이상하게도 승강기안 공기가 희미해지는 듯 하더니 Ines, Wat gebeurt hier? 사람들의 정신이 흐려지기 시작합니다. 잠시 후 다시 움직이는 엘리베이터. 식당 직원들이 재빠르게 승강기 내부를 살펴보지만 그 안에서는 분명 큰일이 벌어진 듯했죠. 한편 가족들과 평화로운 일상을 보내고 있던 엘리베이터 설비사 펠릭스. Pap, het is voor jou. Adelaar. 실력 있는 정비사였던 그는 큰 건물의 정비 요청을 받고 현장으로 출근하게 됩니다. Beginnen ze je nu hier ook al te bellen? Ze is een lift blijven hangen vannacht of ik er eerst even langs ga. Het zal wel weer paniek zijn om niks. 도착해보니 그곳은 전날 소동이 벌어졌던 레스토랑 건물이었는데 U komt voor de lift. Ik hoorde iets van een ruig feestje gisteravond in de lift. Bij de laatste feestje had ik begrepen. En wat zit er nog meer in het gebouw? van alles. Kantoren, bedrijven, een restaurant boven, een makelaar. 이 빌딩은 여러 업체가 함께 쓰는 곳이라 고장이라도 나면 꽤 곤란한 상황이었죠. Ik vind het al lang best. Des te rustiger. 점검을 위해 꼭대기로 향하던 승강기는 Dit is pas de 14e. Oh, dan heb ik zeker weer op de verkeerde knop gedrukt. 누르지도 않은 층에서 문이 열리는 등 묘하게 고장난 듯한 움직임을 보입니다. Ik zie niet veel. Zeker geen blikseminslag. 하지만 펠릭스의 점검에도 명확한 고장은 보이지 않았고 Begrijpt u dat nou allemaal? Ik hoop het. Ik heb er tenminste voor geleerd. En dat? Hoort dat er ook bij? Er zit een microprocessor in. 건물 관리인은 기술침 문제를 의심했지만 그건 펠릭스가 손댈 수 있는 영역이 아니었죠. Goh, daar komt nog heel wat bij kijken. Even goed erg hè, van die collega van u. Oh, Breuker. 이 엘리베이터의 점검은 일을 하다 의문의 사고를 당한 동료 직원의 업무를 넘겨받은 일이었기에 En nou blijft hij toch weer hangen. 펠릭스는 그를 위해서라도 이 일을 책임감 있게 해내고 싶었습니다. Maar aan het werk laten. Zou u mij iets kunnen vertellen over het... 이후 엘리베이터 사건이 정리되어 가던 무렵 그 빌딩의 부동산층에서 또 다른 손님이 등장합니다. Het koopcontact. Wilt u mijn pen lenen? Nee, dank u. Ik heb mijn eigen pen.
Als u dan hier wilt tekenen. Ja. 앞이 잘 보이지 않는 듯한 손님은 직원의 도움으로 무사히 계약을 마쳤지만 Ik weet zeker dat u hier de rest van uw leven veel plezier van zult hebben. U weet de weg naar de lift te vinden? Jazeker, maakt u zich over mij maar geen zorgen. 엘리베이터 바닥이 없다는 사실을 보지 못한 채 그대로 추락해 버리죠. 마치 그가 앞이 보이지 않는다는 걸 알고 있었다는 듯 기계로선 할 수 없는 행동을 저지릅니다. Zei je wat, Kobi? Ik zei niets hoor. Oh, dacht ik je wat zei. 그리고 그날 밤 새벽 근무 중이던 경비원들은 Wat is er? Ik dacht dat ik wat hoorde. 아무도 없는 새벽에 움직여선 안 될 엘리베이터가 작동되는 모습을 목격하죠. Er is iemand in het gebouw, de lift gaat omhoog. De trap. Hè? Dan kunnen we hem verrassen. Hij staat stil. Hij staat op de 15e. Dat is toch het restaurant? Misschien heeft hij honger. Gaat het? 문이 열린 승강기로 고개를 내밀자 낮에 추락했던 사람의 싸늘한 모습을 확인하게 되고 Wat is er? Er ligt iets in die schacht. Er ligt een man in de schacht. 순간 엘리베이터의 문이 닫혀버립니다. Kees, doe iets! Haal het eruit! Groene zeep. Zal ik groene zeep halen? Jezus, de lift! De lift! 그대로 승강기가 내려앉으며 직원은 처참한 죽음을 맞이하게 되죠. Het is toch ongehoord wat er gebeurd is? 똑같은 건물 똑같은 엘리베이터에서 잔혹한 사건이 몇 번이고 반복되지만 Het is niet het eerste ongeval dat ik meemaak met een lift. Het zal ook wel niet het laatste zijn. Ik hou niet van liften. Steven kan neem ik de trap. 경찰은 그저 흔한 승강기 사고라며 대수롭지 않게 여깁니다. Zou een liftmonteur komen? Die is hier al sinds vanmorgen vroeg. Hij zal bijna klaar zijn. 기계 오작동이라고 볼 수밖에 없었기에 펠릭스는 또다시 점검을 위해 수상한 빌딩에 출근했고 그런 그의 앞에 수상한 사건의 냄새를 맡은 기자 미케가 나타나죠. Zo? Wie ben jij? Ik ben Mieke de Beer van de Nieuwe Revue. Nieuwe revue? Oh ja, dat zie ik wel eens bij vrienden in de kattenbak liggen. Onze lezers vind je op de gekste plaatsen. Ben jij van Rising Sun? Nee, van de liftfabriek. Wat is wat anders? 통풍구의 승강기 줄이 흔들리는 수상한 모습에도 Wat was dat? Oh, het is een luchtcirculatie in de schacht. Daar gaan die kabels van trillen. 대답을 얼버무리며 그녀를 경계하는데 Niks om je zorgen over te maken. Ik heb de hele elektrische apparatenkast nagekeken. Ja, de elektrische apparatenkast. Dat is de meest voor de hand liggende plaats voor een storing, maar ik heb niks kunnen vinden. Alles functioneert normaal. 정비사로서 원인을 찾지 못한다는 무력감이 느껴지지만 펠릭스는 이 문제를 포기하고 싶지 않았습니다. Eigenlijk moet ik de schacht in, maar dat zou dagen duren. Dan zouden we de lift al die tijd niet kunnen gebruiken. Nee, dan moet ik de lift buiten gebruik stellen. Zo'n lift beweegt niet uit zichzelf. Of wel soms? Nee. 그리고 그의 애매한 태도를 알아챈 미케. Wat is de bedoeling? Jij leek mij de aangewezen persoon om een lift aan te vragen. Breek jij altijd aan om het zo te zien? Soms, als ze op slot zijn. Wat kijk je bedenkelijk? 끈질기게 따라오며 집요하게 파고들지만 Wat is nou aan de hand met die lift? Heb je niet met de politie gepraat? Natuurlijk. Voorlopige conclusie. 엘리베이터 고장의 이유는 도통 풀리지 않는 숙제로 남아 있었죠. Er moet toch een oorzaak zijn? Er wordt toch niet zomaar iemand onthoofd?
Liften zijn tegenwoordig uitgerust met allerlei dubbele beveiligingen. Daar kan praktisch niks meer misgaan. Misschien gebeuren er een hoop ongelukken waar we nooit iets van horen. Ach, een complot. 기운이 가라앉은 펠릭스는 친구네 부부와 함께 시간을 보내지만 Wat is er nou uit, jongen? Zit je nou te piekeren? 여전히 자신의 일을 해내지 못했다는 생각에 온종일 엘리베이터 생각뿐이었습니다. Gaat het? Wij gaan even wat te drinken halen. Wat wil jij, Felix? Nou, geef mij maar een pils. En jij nog een spa, Kees? Nou, Nee, daar word je veel te dik van. spaatje dan maar. We moeten Felix geloof ik wat opvrolijken vanavond. Hij trekt het zich veel te veel aan. Begrijp ik niet. 그리고 어딘가에 정신이 팔린 펠릭스의 모습은 아내를 불안하게 만들었죠. 다음 날 회사로 출근한 펠릭스는 Een uitgebreide onderhoudsbeurt? Lijkt je dat niet wat overdreven? We hebben meer te doen. 엘리베이터가 평범한 고장이 아니라는 점을 강조하며 상사에게 심각성을 Ik begrijp hoe jij je 보고합니다. voelt, Felix. Maar de dingen die gebeurd zijn, daar heb jij toch geen schuld aan? Is toch niet normaal wat er gebeurd is? Die lift is in orde. Breuker die heeft hem vorige maand nog helemaal nagekeken. Van binnen en van buiten, die is daar weken mee bezig geweest. Ik had begrepen dat hij er ook nogal wat problemen mee heeft gehad. 점검 중 사고를 당한 동료 직원 얘기를 하자 상사는 대답을 흐리며 일을 키우지 말라는 반응을 보이고 Ik probeer alleen mijn werk zo goed mogelijk te doen. Jij bent een goed monteur. Een van de beste die we hebben. Misschien wordt het zo langzamerhand tijd dat jij ook eens wat hoger op gaat. 펠릭스는 그 태도에서 수상함을 느낍니다. Praten we nog wel over. Met Jongbloed. 경찰부터 회사까지 주변에서 모두가 사건의 진실을 덮으려 할수록 엘리베이터의 수상한 점은 날이 갈수록 심해지는데 혼자 있던 아이 앞에서 마치 사람처럼 교감하는 엘리베이터의 모습. 아주 자연스럽게 아이를 위험한 곳으로 유인합니다. Kom mee, er is ook altijd wat met jou. 기계라는 사실이 믿기지 않을 만큼 그 행동은 분명히 악의적인 의도가 보였죠. 그리고 결국 펠릭스는 답을 얻기 위해 점검 중 사고를 당했던 동료 직원 브레커를 찾아가게 됩니다. Helaas. Het zit altijd in het midden van de kamer. Hij is bang voor de muren. Hallo? Ik ben Adelaar van het werk. Van de liftfabriek. Ja. Breuker, wat is er met die lift? 하지만 넋이 나간 그는 제정신이 아닌 듯했고 승강기 이야기에 어떤 대답도 내놓지 않았죠. Wat is er met die lift aan de hand? 그때 꾸덕한 코코아가 벽에 던져져 질척하게 벽을 타고 흘러내리자 브레커는 공포에 질린 모습을 보이는데 그저 흘러내리는 초콜릿일 뿐이었기에 펠릭스는 의아함을 느낍니다. 날이 갈수록 펠릭스가 엘리베이터에만 몰두하자 아내는 자신과 집안에 무심해진 그에게 점점 서운함이 쌓여가고 그런 그녀를 아는지 모르는지 펠릭스는 그저 엘리베이터에 대한 생각뿐이었죠. 또다시 점검을 위해 빌딩을 찾은 어느 날 펠릭스는 엘리베이터의 기술칩 담당 회사인 라이징선의 차량을 보게 됩니다. 그리고 그 차가 도망치듯 자리를 뜨는 모습을 보게 되죠. 수상함을 떨칠 수 없던 펠릭스는 기자인 미케의 도움을 받아 라이징선에 대한 기사를 찾아보다가 Daar is niks op tegen? 회사가 어딘가 석연치 않다는 걸 알아냅니다. Beschuldigd van het omkopen van politici en bedrijfsspionage. Oké.
Ik geloof dat ik het begrijp. In een lift heb je een mechanisch gedeelte en een elektronisch gedeelte. Het elektronische gedeelte stuurt de lift. Zorgt dat niet alle liften tegelijk naar één verdieping gaan. 승강기의 모든 곳을 점검해봤지만 문제될 만한 부분은 없었기에 En nu denk jij dat het elektronische gedeelte niet in orde is. De elektronica die is geleverd door Rising Sun. En zou die collega van jou erachter gekomen zijn? 펠릭스의 의심은 자연스럽게 기술적인 부분을 담당하는 라이징선의 전자칩으로 향하죠. Misschien ook een los rouletje? 그리고 지나가던 길 그를 발견한 친구네 부부는 그가 바람을 피우고 있다는 오해를 하게 되는데 Ik wist het wel. Hij heeft een andere vrouw. De rotzak. Kom mee. 그 사실을 알 리가 없었던 펠릭스는 미케와 함께 기술칩 회사 라이징선을 방문하게 됩니다. Goedemiddag, ik heb een afspraak. Hoe is uw naam? Adelaar, Felix Adelaar. 그곳에서 라이징선의 사장인 크론을 만나게 되죠. Wij controleren regelmatig onze installaties. 펠릭스는 회사의 전자칩이 엘리베이터의 고장을 일으킨 건 아닌지 확인해보지만 Ik namelijk af of er iets mee aan de hand zou kunnen zijn. Met onze elektronische installatie? Met het besturingssysteem. Uitgesloten. Onmogelijk. 크론은 완벽한 자신들의 기술이 오작동할 이유가 없다는 모습을 보이죠. Onder de zwaarst mogelijke omstandigheden. We hebben nu eenmaal een reputatie op te houden. Hè? Ons concern levert elektronische installaties over de hele wereld. Voor liften, fabrieken, ziekenhuizen, militaire installaties, kerncentrales. U kunt zo gek niet bedenken. 결국 얻은 것 없이 집으로 돌아온 펠릭스. 또다시 무력함을 느낀 그의 앞에 Pap, wat is overspel? Dat leg ik je wel uit als je groter bent. Leg het er nu maar uit. Wat? Leg het er nu maar uit wat overspel is. 그의 바람을 의심하는 아내까지 겹치며 그는 점점 심리적으로 궁지에 몰리게 됩니다. Vanmiddag. Ik ben zeker niet goed genoeg meer voor je, hè? Op mij ben je zeker uitgekeken. Maar naar jou niet als een idioot handelen. Adelaar. 아내의 불신이 커져가는 와중에 미케는 라이징선의 칩을 의심하는 펠릭스를 위해 전자공학 교수인 지인을 소개해주죠. Weer een totale bedreiging daarvan. In Amerika hadden ze een tijdje terug een computer ontwikkeld. 그 자리에서 펠릭스는 자신이 의심하던 컴퓨터 칩에 대한 진실을 듣게 되는데 De computer ging zijn eigen programma's maken. Hij was totaal niet meer in de hand te houden. Nou, wat heeft men toen gedaan? Toen heeft men een kuil gegraven. Hoe kleiner de chips, hoe onstabieler en ook hoe onberekenbaarder ze worden. Wat kunnen die invloeden zijn? Magnetisme, statische elektriciteit, temperatuur. In Japan experimenteren ze al met de zogenaamde biochip. Chips die niet veel groter zijn dan een molecuul. Daar hadden ze op een gegeven moment een computer gebouwd. 칩은 크기를 극도로 작게 만들 수 있을 만큼 발전을 해 단백질로 만든 유기물 칩까지 등장했지만 Werkte die computer? Dat was een totale mislukking. Het schijnt dat die chips zo onstabiel waren. 그 칩은 스스로 자가 복제를 해버린다는 이유로 통제가 불가능한 위험성이 있었기에 금기시된 기술이었죠. Hoor je dat, Felix? Hebben ze die computer ook begraven? Geen idee. Misschien heeft hij wel harakiri gepleegd. 엘리베이터에 그 칩이 들어갔을지도 모른다는 생각이 들지만 한낱 기계가 사람의 통제를 벗어나 스스로 움직인다는 건 펠릭스에게는 믿을 수 없는 일이었습니다. Flauwekul. Chips die zich vermenigvuldigen, dat kan toch helemaal niet? Hoezo niet? De computer die begint te groeien. Weet je zeker dat die vriend van jou professor is? Nou zeg. Het Rising Sun zo'n apparaat in de lift heeft ingebouwd. En dat heeft die Breukelen ontdekt. En toen is hij helemaal uit zijn bol gegaan. Net als ik als ik nog langer naar je luister. Je wilt er niet geloven, hè? Maar we kunnen toch kijken wie er gelijk heeft? 갈피를 잡지 못하는 사이 Zo, Spiek. Dat zijn we vroeg. Ik heb jouw werk moeten overnemen vanmorgen. Welk werk? Die lift in het kantoorgebouw. 그는 빌딩의 엘리베이터 점검에서 자신이 제외됐다는 사실을 알게 되죠. Waarom wordt mij niks gevraagd? Ik
werk? Nee, vandaag niet en de komende week ook niet. Jij gaat 4 weken met ziekteverlof. 상사에게 이의를 따져 묻지만 Maar blij zijn dat ik je niet op staande voet ontslagen. Hoe haal jij het in je hoofd? Wij hebben een uitstekende relatie met Rising Sun. 멋대로 라이징선 회사에 찾아간 것은 회사 간의 신뢰를 무너뜨리는 일이었으며 Over en dan heb jij een beetje de tijd om tot rust te komen. Het is mijn lift. En het is mijn beslissing. 여전히 펠릭스가 이 일을 해결하지 못한 것도 사실이었기에 그는 분노를 삭힐 수밖에 없었습니다. 게다가 집에 돌아온 그는 Saskia? 계속되는 그의 무심함에 아내가 집을 떠났다는 사실까지 알게 되죠. 모든 게 무너진 그날 밤. 아무도 없는 건물 옥상에 은밀하게 만나는 두 사람이 있습니다. 바로 펠릭슨의 승강기 회사의 사장과 컴퓨터 칩 회사 라이징선의 사장 크론이었죠. Zeker dat er niks mis kon gaan. Als iemand iets te beter komt, dat zou wel een ramp zijn. 두 회사는 더 똑똑한 엘리베이터를 만들겠다는 욕심으로 금기시되던 칩을 사용하는 위험한 실험을 강행했고 Ik wil er niks meer mee te maken hebben met die experimenten van jou. 그 대가로 많은 사람들이 희생되었습니다. Rustig. Nadenken. 그들은 돌아올 수 없는 강을 건넌 셈이었죠. Ziek. Gewoon. 그리고 더 이상 물러설 곳이 없다고 생각한 펠릭스는 엘리베이터의 칩을 확인하기 위해 빌딩에 몰래 잠입합니다. 긴장된 마음으로 단자함을 열어보지만 칩이 있어야 할 내부는 텅 비어 있었는데 그렇다면 이 엘리베이터를 조종하는 칩은 어딘가 다른 곳에 숨겨져 있다는 의미였죠. 수동으로 승강기의 문을 열어 그 위로 올라선 펠릭스. 전원이 꺼진 엘리베이터였지만 연결된 선들이 살아있는 듯 흔들리는 모습에 펠릭스 역시 흔들리는 정신을 단단히 붙잡습니다. 전등의 불빛을 따라 천천히 엘리베이터 벽을 살펴보던 펠릭스는 단백질 덩어리 같은 흔적을 발견하고 동료였던 브레커가 두려워했던 덩어리의 질감과 Daar hadden ze op een gegeven moment een computer gebouwd, een prototype, waarvan de chips gefabriceerd waren van proteïne. 대학 교수가 말했던 단백질로 만들어진 유기물 칩이 겹쳐 떠오르죠. Het was een totale mislukking. 그제서야 엘리베이터가 통제를 벗어난 존재라는 확신을 가집니다. 칩이 숨어 있는 곳으로 향하기 위해 엘리베이터를 올려보려 하지만 기계는 말을 듣지 않았고 결국 그는 직접 줄을 잡고 승강기를 오르기 시작하는데
환풍구처럼 보이는 구멍을 열어보는 순간 단백질로 만들어진 유기물 칩이 엘리베이터 전체를 장악한 듯한 모습이 드러나죠. 그것은 단순한 기계가 아니라 생물의 뇌처럼 살아있는 기묘한 모습이었습니다. 칩의 실체를 확인한 펠릭스는 그 모습을 가만둘 수 없었죠. 그리고 엘리베이터는 자신을 지키려는 듯 펠릭스를 공격하며 칩에게서 그를 떨어뜨려 놓으려고 합니다. 아슬아슬한 위기 속에서도 펠릭스는 이를 끝내야 한다는 책임감 하나로 끝까지 칩을 부수려 하죠. 무겁게 몰아치는 공격에 그의 등은 찢기듯 상처를 입고 칩을 충분히 망가뜨린 후 탈출을 위해 천천히 바깥을 향합니다. 하지만 빠져나가려는 그를 공격하기 위해 엘리베이터의 줄이 하나둘씩 끊어지고 있었는데 모든 줄이 끊어지며 승강기가 그를 덮치려는 순간 어디선가 나타난 미케가 가까스로 펠릭스를 붙잡아 끌어올리죠. Ik kan je ook geen moment alleen laten. Ik geloof dat het leukste. 안도할 틈도 없이 라이징 선의 사장 크론이 모습을 드러냅니다. Wat doet hij hier? 자신이 저지른 실수를 해결하기 위해 나타난 그는 품속에서 총을 꺼내 단백질 칩을 향해 방아쇠를 당기죠. Hij was niet helemaal in orde. 하지만 그 순간 엘리베이터는 죽기 전 마지막 본능처럼 줄을 뽑아 결국 크론의 목숨을 빼앗습니다. 기계 저항을 끝까지 바라본 두 사람. 무거운 침묵 속에서 빌딩을 빠져나오며 영화는 마무리됩니다. 인간의 욕심으로 만든 기술은 결국 통제를 벗어났고 그 대가 역시 인간이 치르고 말았죠. 이 이야기는 단순히 엘리베이터가 무서운 게 아니라 그 뒤에 있는 인간의 욕심이 무섭다는 쪽에 가깝습니다. 문제가 생겨도 경찰이나 책임자들은 문제를 외면하려 했고 그 사이 위험은 더 자라났죠. 여운을 함께 남긴 공포 스릴러 더 리프트였습니다.